gedaan. Hoi meneer. Je moet een foto maken, niet filmen. Nou, kap het. Hi. Zeg eens hoi. Hoi. Zeg eens. Nou, dat is wel leuk. Wat je toen ook deed. Hallo. Wat? Zo. Nou, dat is wel leuk. Nee, dat kan ik niet. Wat zeg ik nog eens Dus? iets? Nee. Hi. Nee, niet zo gedraaid ermee. Nou. Pak een raap. Yeah man, peace. What's in the shit, yeah, oeh. Hallo Billy, weef je terug. Doe even je ogen. Even je ogen. Nee, niet voor mijn ogen. Nou.